Ik wil even iets zeggen. Voordat het bij mij een irritatie wordt, wil ik het graag kwijt. Er zijn prikkelingen in de lucht. Ik voel dat er ruzie op komst is. Niet van mijn kant, maar van andere mensen wel. Ik voel me hier dus echt subliem. Ik voel me echt fantastisch. En ik zou het zo prettig vinden als iedereen dat gewoon heeft. En dat dat gekissebis en dat geemmer en dat geeikel, dat dat gewoon... Nanneke, ik vind dat prima dat jij dat kan. Ik ben heel blij voor jou dat jij dat kan. Maar je kunt er niet verwachten dat alle 8 hun even gelukkig voelen als jij. Nee, oké, maar ik vind het wel heel jammer dat we ons gaan storen aan allerlei kleine dingen. Dat er irritaties ontstaan. Dat is toch normaal? Niks. Nanneke, we zijn verschillende mensen. We zitten 24 uur op 24 uur met elkaar. Ik begin er gewoon een beetje van te balen van al dat gezeur. En dat gesmispel en... Daar vind ik gewoon niks aan. En dan denk ik, kom op meiden, we kunnen dat leuk maken met elkaar. We kunnen eraan trekken met elkaar. Ja, maar daar mag ik het wel over praten. Je mag er natuurlijk over praten, maar ik wist dat geen kon. Ik vind dat dit echt weer zo'n vrouwenuurtje wordt. Iedereen die trekt zich dingen aan die er helemaal niet zijn. Of zien dingen die er helemaal niet zijn. Ik denk, als jij iets voelt dat er iets gemeens gezegd wordt, zeg het dan. Maar ik denk, als je echt zegt in de persoon in kwestie. Ja, dat hij maar doet alsof dat hij akkoord is en dat hij begrijpt. Maar dat hij zijn binnenste zegt van, nou, daar ben ik helemaal niet mee eens. Nou, dat betekent dat we ons mond constant moeten houden. Nee, Nanneke, je begrijpt me niet goed. Ik zeg gewoon, iedereen zegt van, als er iets is, zeg het dan. Maar de meeste personen kunnen er niet tegen. We kunnen er niet tegen. Ik vind het een beetje tactvoller gewoon. Ik weet niet wat het verschil is tussen Belgen en Nederlanders. Dat die misschien ietsje recht toe, recht aan zijn. Dat kan, hè. Bedoel, we zitten hier in een gemengde groep. Ja, dat is wel een rotopmerking. Nee. Slaat gewoon als een tangen varken. Er is nu een soort net van Holland-België ontstaan. Dat gevoel daarvoor heb ik nooit gehad. En ik vind het heel jammer dat dat nu is ontstaan.